De zinnen weer er het aardig bij, maar er weer ik nog een aantal buikers actief vanuit de Noordzee. En het weer koud, dus ik heb de winterjas maar weer even onderin. Ja, het zijn 5, 6 graden te koud voor de tijd van het hier, maar het droegen waren maar de zinnen wilde ik wat. Joen en vannacht oer koud waarsprutsen, een temperatuur om bij de 12 of de 3 graden heen. In het kust- en waardgebied 4 of 4 graden en op een soort plek een frost onder groen. Dus even een waskoging, plantjes zoals meer of ja, binnen. En dan terug naar de wind, die is er haast net, krijgt 0 on 3, die krijgt 2 on 3 dan in het kust- en waardgebied, meestentijds noordwest of west. Morgen met me daar, ziet er goed uit. De zinnen is er flink bij. En de temperaturen zijn 13 tot 15 graden. Ja, dat is al heger als juist en maar net al te volle wind viel het ik nog aan. We kunnen er wel even op uit. En de wind die komt morgen uit het westen en zuidwesten waai. Die zal zwak wezen of matig, maar let erop het dag in het waardgebied nog vrij krachtig. In de ochtend en in de nacht staat er gewoon wat meer bewolking. Op de manje tiese maandje, het fruitjoch. Manje nog een droge dag, kan het nog correct droog blijven dag. Maar het is op het nipperke. En tiese een aantal buien of buikers, baasje een aantal buien of buikers, dan blijft het toch onstabiel. En de temperaturen deze dagen zijn 13 of 14 graden. En dan zullen we zeggen, waar blijft die simmer? Voorlopig komt die simmer nog net. Ik denk dat we wachten moeten aanmaaien. Maar we moeten manje, maar weer even in het waarsje.